Het avontuur begon met 7 ondernemende jongens. Nieuwsgierig, energiek, grenzeloos. We bouwen een vlot en we zien wel waar we komen, was hun idee. De sterke Jerke was geboren. De jongens werden bemanning en reikten verder dan ze ooit durfden dromen. Niet alleen in zeemijlen, maar ook in aandacht. Niet alleen in levenservaring, maar ook in milieuonderzoek tijdens de tochten. Sterke Jerke 1 veroverde de Friese wateren. Sterke Jerke 2 haalde verrassend makkelijk Londen. En Sterke Jerke 3 haalde Curaçao op 60 mijl na en verging op Bonaire. Maar ondanks de teleurstelling van die laatste 60 mijl had Sterke Jerke over de hele wereld naam gemaakt. Had de bemanning bewondering geoogst voor hun lef en doorzettingsvermogen. En was Sterke Jerke een inspiratiebron geworden voor menigeen die onze planeet koestert. Want ook toen al ontdekten de mannen hoezeer het water van onze wereld als een riool wordt beschouwd. Iets wat sindsdien alleen maar erger is geworden. En waar we nu met Sterke Jerke 4 aandacht voor willen vragen. Jazeker, Sterke Jerke 4. We bouwen weer aan een vlot. En waar we indertijd het avontuur instapten om zo ver mogelijk te komen, willen we nu met Sterke Jerke 4 zoveel mogelijk ogen openen voor de fatale werking van plastic soep. Misschien klinkt het daarom gek, maar plastic is een geweldige uitvinding die ons leven heeft verbeterd. Maar door de manier waarop wij ermee omgaan, leidt plastic ook tot een van de grootste milieurampen. Omdat plastic het leven in water dreigt te verstikken, overal ter wereld. Met de spirit die Sterke Jerke altijd heeft gekenmerkt, willen we aandacht geven aan dit probleem. Willen we het oude denken over plastic vlot trekken. Willen we stimuleren dat we er veel bewuster mee omgaan. Met die gedachte bouwen we Sterke Jerke 4. En met uw hulp laten we Sterke Jerke 4 te water. Want we kunnen niet zonder sterke sponsors. Bedrijven zoals de uwe. Die willen dat onze kleinkinderen en achterkleinkinderen kunnen genieten van alles wat schone meren, rivieren, zeeën en oceanen te bieden hebben. Wordt jouw bedrijf daarom ook financieel bemanningslid van Sterke Jerke 4?